Duizenden iepenbjem gaan in het verlienertje in de vlakte vanwege ziekte. Om de BM typerend is voor het Frieske landschap is de noodwaande met een comeback. Likos hier bij Berdaat. Iep is eigenlijk een hele sterke beam. Hij kan heel goed over de zilte zeelucht die we hier altijd toch wel wat hebben. 8 soorten staan je nou. 59 bjem staan je nou. We breiden dat straks uit als het plan verder gerealiseerd wordt. Iepenpark Berdaat. De aanplant van nieuwe iepen in de gemeenten aan de kust wordt mij betellen door het waardfonds. 4.000 bjem in totaal zullen de Frieske groen in en er bleef het net bij. De Iep had natuurlijk wel aardig in het hoekje zitten waar de klappen vallen. En dat leidt nou achter ons. Dus we kunnen nu naar de toekomstredactie. Het waardfondsproject wordt aankom hier afsluiten. En daarna hebben we nog een project zelf van de Iepenwacht. Dat we daar aanvulling aan zetten moeten tot nog 3.000. Om vat te komen dat de nieuwe iepen net likos hadden vakgangers ziek worden, is gebruik maken van speciaal kweekte soorten die het resistent binnen in de skimmel die het funest is voor de bjem. Bezoekers van het Iepenpark bij Berdaat, dat van het simmer in volle bloei staan, kunnen alle soorten weer omvinden onder de hand van infobjotjes. Dit is de Ulmus parvifolia. We hebben natuurlijk al je Latijnse naam bij die bjem. En we hebben gewoon gezegd van we zetten dat eens in beeld. En natuurlijk de mensen die een heel soort verstand van bjem hebben, die zei dat direct wat. Het is ook om de Iep als soort goed naar voren te brengen en uit te dragen. En de meesten die kennen het haast nog even bekend. En dat zal inderdaad ook wel meesten op een been brengen om hierheen te komen.